Toezenden mensen hebben van de middag in Haas naam van Piet Paulusma. De waarman stoor oude snoin op 64-jarige leeftijd onder gevolgen van kanker. Hij was al langer ziek, maar woe net dat bekend was. Er binnen een soort tarredingsnaam toch de gemeente Haas, omdat er een protte meeske verwacht wordt bij het Ouskier. En voor u in Haas is Hajo Bootsma. Ja, Hajo, er waard rekken houden met een enorme honger in. Hoeveel meesken hebben we er nou west om Ouskier te nemen van Piet? Nou, de laatste telling van de gemeente Haas, dat wie roeg bij fjouwer oeren. Toen wien er een 6.000 west. Nou, en ik heb zelf jongen eigenlijk het oude oeren dat er toch nog wel enkele honderden mensen del west haaieren om toch die laatste groet te brengen op Piet Paulusma. Ja, de meesten die komen echt oerelwaai terug heel Nederland heen. Waarom komen de meesten vooral erheen? Nou, toch wel omdat Piet ik oeral kwam. Hè? Je weet er van Piet bijvoorbeeld, hij zit op een camping in Drenthe, letter in Heerde. Hij ging zelf carnaval vieren in Eindhoven. Nou, dat wie dan voor een pad privé. Maar hij wie oeral in het land van het waar. Van SBS-kamer in Limburg. En dan ziet er de volgende dag ziet er in Ceylon. Of hij ziet ergens in Noord-Greens. Of hij ziet gewoon in Haas. Hij wie oeral. Dus hij wie heel duidelijk één van het volk. Één van de meesten. En dat zitten de meeste meesten. Ik van, dat is een reden. Hij kwam naar us. Nou komen wij naar hem. De familie bracht van een morgen om 10 uur de kist naar binnen. Op de kist stiet deze foto van Piet en lezen grutte boeketten. Overal in de provincie hing je de vlaggen en het heel stok. Rond wij Olven komen de eerste mensen om afscheid te nemen van Piet. Het deed me heel veel om daar even te staan. Om toch fysiek afscheid te nemen. Piet was altijd uw leidsman. Ja. En dan even een moment om afscheid te nemen. Ja, zeker. Dat had die man meer als verzinnen. Om waardig afscheid te nemen. Dat is belangrijk geweest. Het docht je alle dagen nog wat. Ja, dat is zo'n gevoel dat je daar even heen moet. Dat je toch een beetje bij het afscheid nemen wat wel heel plotseling gaat. En het is mooi dat dat op deze manier kan. Best wel indrukwekkend moet ik zeggen. De familie had elke keer vragen om kleurrijke blom mee te nemen, want daar wie Piet gek op. Van de shitten van de blom wordt een Pietveldje maken, zodat er van het maaitje het een mooie blommenzee stiet. De veerboot Willem de Vlaming van rederij Doeksen had een laatste groet bracht aan Piet Paulusma. De boot toeterde en de meisken op de boot klapten voor de laatste keer van Piet. Als de wind was, dan moest je hier naartoe gaan. Dan wist je zeker dat het nieuwsbericht kwam hier uit de buurt vandaan. Ja, het was prachtig om te zien altijd. Ja. Ik ken hem gewoon als een leuke vent waar je gezellig mee kan praten. En recht door zee. En nou, zo ken ik hem. Mensen kon ont 4 woorden afscheid nemen van uw zwaarman. Ja, Hajo, je kon dus elke keer een afscheid nemen van Piet Paulusma. Morgen, dan is de cremage. Is dat dan alleen nog voor de familie? Ja, dat is alleen nog voor de familie. Er had juist al een condoleance geweest. Maar ja, nou wie het afscheid voor het grote publiek. Maar het is morgen net vol slijn voor de familie. Want om en bij kwartier uur 8 dan vertrekt de kist vanuit Haaswaai. Die gaat dan naar Jelbeem. En wat ik wel mooi is dat dan langs de kant al hier trekkers staan. Boeren gaan oproepen om net toch steen te gaan. Want ja, ik wil een baken voor de meeste boeren. Een baken, want ja, je luistert om Jelwie en even nooit waar. Hoe komt het? En daar is ik een laatste groet wezen. En in Jelbeem hingen de vlaggen net heel stok, maar ja, boppen in top. Dat is ook wel belangrijk, zo voor de familie, want Piet hier een hekel om vlaggen niet heel stok hingen. En dus als ze zijn, als die stoet del komt in Jelbeem om bij het Mooncafé een laatste groet te Jan, dan heel graag maar de vlaggen in top.